Hij zocht nog. Deze Frieske Vesper van mooie van dit hier. Van het welkom de mensen hier in het kerken en ik de mensen thuis. Van de jong is dus vakgonger Piet Bointema. Peter van der Zwaag is weer de wargelist. De muzikale meewerking wordt verleend door het Huizemer Quintet. En de vaddrager van de jong is Teke Postuma. Dan zal ik nou eerst de kerst stekken. En dan wees ik je me al jaar uit namen van de commissie een zegende vesper.
Uw helper is de Heere. O God, zucht naar uw zon. Let uw Heer jouw leefde zien. O Heer, jij uw gebed. De Heere brengt heil en niet vertrapen worden doch de jocht. Hij had Mozes zijn wegen bekendmaken, de Israëlieten zijn dieren, barmhartig en genedig is de Heere, geduldig en vol van gunst. Hij zal net einleer strijden. Hij wil net eeuwig lelijk blijven.
Hij docht us net neffens uw zonden en verhield us net neffens uw schuld. Want zo heeg als de hemel is boven de aarde, zo heeg stiert zijn gunst oer die hem vreesje. De geest van de Heere wordt eeuwig, voor die het hem vreesje. En zijn gerechtigheid voor haar bijzijn. Voor haar die het verboen in ere houden. Ons zijn woorders denken en die nakomen.
Als het een keer Pinkster west had, dan mag ik graag in het boek van Lucas lezen over de apostelen. En voor vanavond heb ik een stukje uitgezocht dat een wonderverhaal is. Petrus zit vast en de orendaars, of de jongens eigenlijk nog, klappen er aan bij de orenleden van de gemeente en die zeggen ze, hey, bist er wel? En als wij een wonder lezen, dan denken wij soms wel, maar dat kan helemaal niet. Maar het staat dan vaak in de Bijbel als wonder, omdat het misschien wel kan. En daarom lees ik graag zulke verhaal. En van jongt dit dat uit Handelingen 12. Handelingen 12, dat begint met Herodes, familie van Herodes uit Bethlehem en de wezen uit het eerste. En een wreed man. Hij regent in een gemeente om en liet Jacobus ombrengen. En Petrus hing het na het weekend hetzelfde, boppen de holle. Doet Herodes hem nou vlak komen laten woeren, laat Petrus die eigenste nachts tussen 2 soldaten in te sliepen, met 2 kettings vastboen, en de schildwachten houden wacht voor de deur van het wachthuis. Ineens stier er een engel voor hem en er scheen de licht in zijn verblijf. De engel maakte Petrus wekker, trok hem in een zijde om te stompen en hij zei, kom orijn, kou. Toen voelde de kettings hem van de hand. De engel zei in hem, doch die riem om en bind die sandalen onder. En dat dier. Hij zei in hem, slag die mantel om en kom mij achterna. Petrus ging mij hem eruit. Hij hier net wat verstaan dat het echt weer wat de engel die. Hij meende dat er een visioen hier. Ze slagen door de eerste en door de tweede wachtpost. En toen steen ze voor de ijzeren door die op een stad uitkwam. Die ging vanzelfs voor haar iepen. Ze ging naar buiten en rond de gerre 1 street verder. Toen ging de engel in 1 bij hem bij. Petrus kwam weer tot hemzelf en zei, nou ben ik er wis van dat de Heer zijn engel stuurd had om mij te bevrijden uit de macht van Herodes en van alles waar de Joden op tiedigen. Toen er daaruit de klarigheid kwam wie, ging er naar het huis van Maria, de mem van Johannes, die het ook wel Marcus neemt wordt. Daar wie een vrij wat mensen bij hen waar komen om te bidden.
Ik lees voor je een gedicht voor van Margriet Poortstra. Het staat in de bundel Het Slag. Pinksterlied staat erboven. Van hemelheeg waait vuur en wien het volle huis mijn meesken in. In taal en teken komt de geest, de warme amme van Gods treest. Zat nou het rispjen de eersteling een teken is van nij begin, dat onder de groen ontspruit, zo wies de geest u zoet vooruit. Zij spreekt een taal die het elk verstiert, die het streekrecht naar het hetta giet. Haar woorden houden leefde in, de vrede van een simmerwien. Zij helpt dus als een mem oerein als wij vertrietelijk of versluin de moed verlen haar om te gaan. Zij jou te krijgt om op te staan. Dat dus de geest terugwaaien mooi, dat wij als op die Pinksterdag vol vuur en in beweging bracht, us wegen gene in haar lucht. Laat us bidden. Hij in de hemel onder jong van deze dag. Kunnen wij weer blij worden met jouw evangelie, met jouw wonders, maar het vrijmaatje van een apostel, maar misschien ook wel met het vrijmaatje van uzelfs. Dat wij opsluiten zitten kunnen in van alles en nog wat. En daarom denken wij aan elk dit veenzen zitten in het jild, vast zitten in wapens en wapensystemen, en dit lijst hebben van de uitzicht lezers van het libben in tussen wraad van Joete Dai. En daarom bidden wij. Als wij denken aan Jezus, uw Heer, die het auskeer naam het van de discipels en zijn haren zijn had, mij is alle macht, jong, in hemel en op aarde, en ik ben bij hem aan het eind van het wraad en aan het eind van het tijden. Dan denken wij aan de noodzaak van barmhartigers, van rechtvaardigheid. Hoe belangrijk dat het is om naar elkaar om te zien en om voor elkaar in te staan. En daarom bidden wij. Als wij denken aan ons eigen persoonlijk leven en wij ons afvragen hoe dat is, leeuwen in de naam van God, de Heid, de Zoon en de Heilige Geest. En als wij nadenken over wat het betekent, het koninkrijk van de hemel op de aarde, dan hebben wij altijd wel terug dat er een verste oproep in zit, dat inzet voor uw naaste.
Want wij weten maar al te goed dat het grote gebod is, haf die naaste lief als zelfs. Maar als het over mensen gaat en misschien ook wel over uzelf, dan denken wij toch ook wel aan alle zorgen die er binnen. Bij mensen thuis, op het werk, op squallen, overal. En ook het verdriet dat mensen vaak hebben. Omdat er één wijvallen is of omdat er wat wijvallen is. En wij net weten hoe het verder komt. Maar daarom bidden wij, krijgt Heer. En dus bidden wij. Harke jou ook in stilte naar u, Heer. Toch Christus, uw Heer, die u leerd had, jou uw heid te nemen.
Heid, Zoon en Heilige Geest. Amen.